Kom, kom, we moeten die brief snel brengen. Nee, ik denk echt niet dat hij er blij mee is. Hij is hard aan het werk, joh. Hij is hard aan het werk. Ja, dat denk ik ook wel. Oh, oh, we moeten onze paard nog vastmaken. De smant. De smant. Hoppakee. Zo. Zo. Ja. Dat zo. Ja. Burgemeester? Hm? Burgemeester? Ja, ja. Wat willen jullie? Ik zat... Wat willen jullie? Sorry, maar er is een belangrijke brief. Persoonlijk aan u. Ja. Een brief? Lees het maar voor. Ik lig lekker. De brief, het staat persoonlijk voor u op, de brief, burgemeester. Maak me niet uit, lees het voor, ik lig lekker. Maar hij draagt, burgemeester, het zegel van de koning. Maak me niet uit, ik ben de burgemeester en ik zeg, jij moet het lezen. Oké. Beste burgemeester, gefeliciteerd met uw aanstelling. We hopen dat u uw nieuwe positie goed bevalt. Oh, dat zeker. De koninklijke adviseur die... Oh. Die uw administratie en gang van zaken komt controleren, komt 2 maanden eerder dan verwacht. Wat? Zorg dat u klaar bent om hem te ontvangen. De koninklijke adviseur komt dus over 1 maand. Oh shit. Gegroet, oh shit. Uw koning. Oh shit, dat moet nog af. Oh nee. Nee. Vergeet uw checklist niet boven in de boekenkast. Wat? De checklist. Oh shit, dat moet nog af. Ga dat werk, jullie twee! Heb ja, nu! Maar u vergeet de checklist boven. Score, checklist! Wat dan ook! Maak het dak moet dicht! Oh shit, nee, hij moet afvallen, ze moet afvallen. De burgemeester is denk ik een beetje. Dag, hallo. Hoe ver is de dungeon? Hoe ver is die dungeon? Ja. Oh shit, dat dungeon is ook niet af! Waar is eigenlijk de persoon van de dungeon? Weet niet. Wat doen jullie? Ga aan het werk! Maak het dak af! Alles moet af! We gaan meteen aan het werk! Alles is een troep! Die kist moet opgeruimd worden! Oh shit! Is het restaurant? Hoe ver is het restaurant? Is het restaurant? Rustig mensen! Is het restaurant af? Snel! Oh shit! Waarom nu zo snel? Dat had je niet gepland! Wat? Ik denk dat hij... Ineens gaat hij hard. Hij doet normaal niks. Maasje, wat is die skelet hier? Wie gaat verdomme waar is de security? Security! Coming, burgemeester. Coming. Hallo? Security! Die! Ik heb gehoord dat hij hier wacht te doen is. Oh, dag. Velen, waar was je? Godstam, die dungeon moet af. Maak die dungeon af. Ja, ik had wel vertraging met mijn horse. Maakt me niks uit, het moet af. Oh, dit moet weggehaald worden, die gat moet dicht. Ik ben een commandeer, hè. Maakt me niks uit, aan het werk. Denkt u dat het binnen 1 maand lukt helemaal? Als je goed werk doet, dan wel, als we je ontslagen. Wilt u van deze vloer af, straks scheidt die rare paard. Wat doe je met die paard hier binnen? Ga naar buiten, je domme Rick. Oh, yo, kijk naar me. Piercing, burgemeester. Piercing? Wat de hel? Piercing. Yo! Oh. Kijk! Blijf! Oh my. Sta stil! Trek ze eruit! Wat doet die paard hier binnen? Sorry, meer fout. Dit gaat even pijn doen. Oké. Okay. Au! Oké. Okay. Ik moet foto's maken. Yo! Blijf kijken, ik moet hier foto's van maken. Dit moest even onderbroken worden. Geniaal. Oh, heb je het? Oké, ik zal aan de dungeon verder werken. Ja. Maar goed, mensen. Welkom bij de Journey of Minecraft. Ik ben de burgemeester van deze stad die nog geen naam heeft. En ik heb een ietsje te veel op een luie reet gelegen. En nu moet alles af voordat de controleur afkomt. Langskomt. U gaat wel helpen, neem ik aan. Ja, ik moet helpen. Het moet af, anders word ik ontslagen. Dan raak ik mijn positie kwijt. Dat klinkt eigenlijk wel niet slecht. Ja. Wat zei jij daar, Feynman? Niets. Burgemeester, hij schraapt zijn keel. Wat zei je? Ik ben van een zotzak. Hij zei alleen dat u... Ik zal maar snel die tralies maar afmaken voor je. Feynman, burgemeester, alleen als hij er niet bij is. Beneden blijven. Hij is er niet bij is. Kom, ik heb... Oh, ik heb toevallig nog de trappen. Oké, kom, laten we nu verder maken. Oké, dit moet wel lukken als we goed alles op tijd doen. Dat had ik niet verwacht.
Dimitri! Fijne. Hallo. Maar goed, mensen. Welkom weer bij de Journey of Minecraft. Ik heb het tweede keer gezegd. Ik had het niet verwacht. Wat hè? Oh nee, niks, burgemeester. Niks. Wat? Wat is er aan de hand? Niks aan de hand. Niks aan de hand. Niks aan de hand. Niks, niks. Er zit geen gat hier. Er zit hier geen. Oh, pardon. Nee. Sorry. Er zit hier geen gat. Sorry. Oh, serieus. Hij loopt tegen een trap aan. Oh, rustig aan, burgemeester. Het komt allemaal goed. Het komt allemaal goed. Burgemeester, wilt u een glaasje water? Om af te koelen? Sorry, ik ga even naar iemand langs. Maar burgemeester, wilt u een glas water om af te koelen? Nee, ik wil iemand dat je me helpt met deze dak, liever. Heeft u onderdelen? Trappen met burgemeester. Ja, is dat genoeg? Dat zijn toch geen manieren voor een... Ik ga zwijgen. Ik ga zwijgen. Ja, ja, beter dat je zwijgt. Ja. Anders kom je straks nog in je eigen dungeon terecht. Ja. Dat kan. Maar goed, nu even een beetje uit de rol. Hey mensen, welkom bij de Journey of Minecraft. We zien derde keer dat ik het zeg. Maar mijn rollen zijn leuk. Rollen zijn leuk, ja, maar we moeten ook even een beetje uitleg geven. Stop. Yep. Land. Zoals jullie nu zien is de schreeuwen nog helemaal omlaag, ook omlaag val. Van de dingen is weer normaal. Ja. Want we hadden een opname gedaan, maar die is wat twee keer mislukt. Twee keer. Maar ik zal het maar niet zeggen, maar drie keer een scheepsrecht. Shush. Dave kon het gewoon niet laten. Oh. Nee, maar we hebben al zoveel pech. Shit. Ik flikker daar niet mee. Maar we hebben al zo vaak pech gehad. Ja. Maar goed, de schema was opnieuw gedaan tot een paar opnames was mislukt. Hij was geredesigned. Ja, maar... dan was de laatste week ook eventjes niks. Dus, En nu zijn we eigenlijk een beetje aan het improviseren. Ja. Dus dan moet ik nog steeds denken wat ik voor vrijdag ga doen. Ik denk dat ik misschien gewoon een extra Isaac video dan ga doen. Ja, met nog een klein uitlegje erbij. Of yo, ga LOL live streamen. Kan ik ook doen, ja. LOL live streamen, League of Legends. Vindt Danny wel leuk. Oh ja, Danny vindt het zeker leuk. En een paar anderen. Aap eet banaan. Aap, ja. En dan Jason. Jason, ja. Kan ik de mensen een beetje leren hoe je League of Legends speelt? Een beetje de basis. Yo, ik schrok van je arm. Schrok je van mijn arm? Van je arm? Ja, je arm is angst aan jagen. Maar goed, er is nog iets waar we het over hebben. En dat laat ik over aan Dave. Dave? Ja. Dave. Ik ben niet meer ziek meer. Oké, nee, dat was het niet. Ik ga dus eigenlijk... dat er afgelopen week geen video's waren. Mm-hmm. Dat komt omdat ik de afgelopen donderdag op vakantie ben. En terwijl jullie deze aan het kijken zijn, zit ik in een 5-sterren hotel in Turkije. Lekker zwemmend rond te zwemmen. Naar waar ga je? Deze. Ik ga weer. Sorry. Ik ga naar Turkije. Turkije. Terwijl zij komen kijken hoe het hier is, ik kom lekker kijken hoe het daar is. Ik ben echt benieuwd hoe het daaruit ziet. Ik weet mijn god niet hoe het daaruit ziet. Hoe ze daar zijn. Ik ben echt. Dat is een feestje op het podium. Niets te zien. Doorlopen. Is er weer een zombie bijeenkomst? Ja. Dat zijn die fans. Met villetjes op menu. Oh, dat zijn die fans. Ik zou naar toe. En een baby zombie? Nee, nog geen baby zombie te zien. Gelukkig. Ik ga zo. Baby, zombie. Oké, ik heb nu een ander liedje in mijn hoofd. Protect the villagers! Ja. Yo? Ja? Ik doe Mitri? Ja? Jij begint. Ja, maar ik zie er nog geen, dus ik kan er niet beginnen. Je kunt toch wel doen als hij er is, toch? Ja. Met. Jeez, guys, ik ben echt niet mee. Die, skeletons, come! Dum. Protect him here, protect him! Oh, hij is al dood.
Ik heb eten nodig. Oh, ik dacht dat je de mee bedoelde. Ik heb, ik heb junglehout nodig. Gelukkig. Ja, ik was al naar de junglehout nodig. Maar goed. Ik had nog geen sapper. Violin? Ja? Skeleton? Hoe is het met je boom? Zeer goed. Ik ben nog steeds onder constructie. Leef, maar ik zit dan niet dungeon meer. Dus kan niet veel. Maar ik bedoel, met het hout betreft, groeit die goed. Ik ben van mijn boom af, hè? Ja, daar blijf ik vanaf. Ik hak andere junglebomen om. Ik vroeg alleen of die goed groeit. Ah, nee. Dat stopt niet. Ik heb volgens mij een beetje verkeerde blokken geplaatst. Oké, succes. Geranimo. Zeg niet dat je de dak met ander houdt. Twee creepers. Yo. Ik heb zo'n creeper. Eén creeper. Ik ben van de bom af. Lang beneden. Oh, ik zie oh, daar. Heeft u die deur open? Ik heb hier wat eten voor je. Oh ja, graag. Ik heb er nog maar een half hartje. Blablabla. Oh ja. Burgemeester! Wat is er? U moet naar uw cel komen. Waarom? Ik zit in de jungle, nee, houten verzameling voor het dak. Ik heb een verdachte aangehouden die iets uit uw safe heeft gehaald. Wat? Oké, ik beveel jou om junglehout te verzamelen. Maar moeten we geen escorte hebben, burgemeester? Nee, ik heb wel. Mijn andere escorte is hier. Let's go. Heb je een bijl? Ja, ik heb een bijl. Ik heb tegen Dimitri. Oh, ja, ik heb een bijl. Oké. Let's go. Ik dacht eerst dat je zei bijl. Bijl! Ik heb een bijl. Ping! Ja hoor. Ping. Ik heb hem hier. Ik heb ook deze. Tingelingeling. Meester. Onderweg even de schade repareren. Goed werk, soldaat. Dank u, meester. Krijg je de fooi? Misschien. Goeie. Ligt eraan hoe goed je het nog doet. Okay. Dat klinkt niet goed. Dat klinkt al beter. Veel mensen zeggen nare dingen over u, maar ik hoor alleen nu juist goede dingen van u. Dat u mij misschien fooi gaat geven. Maar niet Ben Lien, hè? Misschien kan ik hem overkopen. Oké. Okay. Overkoop. Niet denken. Oeps, zet er hard op. Ah, kou in de bush. Ja, kijk, deze meneer hier. Ja, wat is dat? Die is verdacht bij de zaak. Ik ben hier wel diegene die de cellen maakt. Wat heeft hij. Hoe komt hij aan mijn kluis dan? Komt hij aan jouw kluis? Dat moet u aan hem vragen. Hoe kom je aan mijn kluis? Hoe heb je hem gepakt? Hoe heb je hem ontdekt? Heb jij een kluis? Ik heb zelf geen idee dat jij een kluis hebt. Ik was hier groen aan het maken en niemand sloot me in. Oh. Oh nee, je verpest het! Oh, ik had het idee dat jij er zo in ging. En dan ben ik in de dicht en dan ben ik in de dicht. Ah. In ieder geval, ik me stond met. Ik heb het idee was. Ik praat Dave. Dat Violini uitkwam en dat jij ging. Oh, dat. Oh, dat ik door de deur naar binnen ging en dan. Dat zou er heel erg toevallig zijn, maar ik heb ook geen pickaxe bij me. Nee, maar je zit hier gewoon een hendel, hè? Mhm. Oké. Ha, dat lukt. Oké, laten we verder werken. Was een mooie les. Ja. Was een mooie streek. Het is leuk om met die kleine verhaaltjes zo verzinnen wat we doen. Hoe is het met de junglehout? Oh, prima. Nee, niet hierin komen. Prima. Gaat heel goed. Ik heb meer ijzer nodig. Mitri, welke paard is van mij? Die. Dat is jouw. Hoe weet je dat? Fijn, check bij mijn huis, bij de paardenstal. Daar zit eigenlijk nog ijs in de kisten. Ik ga even zand halen. We moeten binnenkort eigenlijk een name tag. Ja, jij hebt vier hartjes meer dan de normale hartjes van een persoon. Ja, geloof ik wel, ja. Oh ja, waar ik ook nog even over heb, van terwijl ook eigenlijk Dave op vakantie is, ben ik ook bezig met een andere let's play, ga ik beginnen. Wat eigenlijk nu moet beginnen. Als jullie dit kijken, komt het om 4 uur middags. Ik ga die ene van mij altijd door elkaar. Dan moet weer activeren. Maar goed, ik ga met. Je klinkt als een kalkoen. Ja, dat was leuk. Lekker. Ja,
Het laat me aan een spel denken, Don't Starve. Dat klinkt precies hetzelfde. Doet nog... Ja, precies! Ik ga die soundtrack proberen uit te halen. En dan moeten we dit opnemen. Dan ga ik het erna afsluiten. Maar goed, wat ik ga spelen is... Shut up! Is Bioshock Infinite ga ik doen. Infinite. Dus iedereen die mij... vaak wil zien doodgaan of mensen kapot schieten. Met chique krachten. Baby zombie, baby zombie. Oké, dank je. Baby zombie. Oké, snel gezegd, ik ga Bioshock Infinite doen. Dus check het als jullie leuk vinden. En laat me weten of jullie het verschrikkelijk vinden. Cool. Goed? Nou, wat... Baby zombie, baby zombie. Zeker een heel cool spel. Die ga ik zeker kijken. Shut the fuck up, please. Is er een baby zombie? Ja! Baby zombie, baby. Ah, nee. Hebben we een nummer? Ik zie het al bij reacties. Iedereen type baby zombie, baby zombie, baby zombie achter elkaar. Oké, wij moeten een parodie gaan maken. Baby zombie. Iedereen die dat wil, zet het in de comments. Baby zombie. Baby zombie, baby zombie. Waar is de jungle hout? Baby zombie. Welk jungle hout? Ja, ik kom er al aan. Maar het was heel weinig jungle hout nog maar. Het was hier bos. Yo, ik ga nog vanmiddag... Het was heel weinig nog maar. Heel weinig jongen. Ik praat voor het einde. Wat zeg je liever? Versta er even van. Ik ga vanavond nog met iemand praten die misschien ons kan helpen met de muziek. Oh nee! Oh. Het geluid is weer terug. Ach, nee. Geluid. Badoom. Badoom. Die? Oké, okay, het kan wel zijn dat mijn toetsenbord gaat uitflippen, dat jullie het weten. Dat zou ik tru horen, sorry daarvoor. Yo, ik wil nu dat je opname even een knipje maakt. Want dat kan misschien weer. Oké, nu is het even. Ik heb een knipje gedaan, dus je bent even een klein beetje eruit geknipt. Oké. Ja, gewoon voor de zekerheid, maar het was gewoon door een andere taal. Oh ja, ik zie nu pas dat ik 42 jungle boomstammen heb. Dus we hebben jungle hout genoeg. Al die moeite gedaan. Nee, hoor. Dat was helemaal geen moeite, burgemeester. Helemaal geen moeite, hoor. Nee, door alle insecten waar je leeg door werd gezogen en alles. Ach ja, daarom. Natuurlijk heeft iets gedaan. Ik ben een beetje uitgedroogd en door giftige slangen gebeten, maar... Dat is helemaal geen probleem. Ook die buikloop die ik gekregen heb daardoor dat vieze water. Ook helemaal niet erg, ik heb er allemaal voor over. Een infectie allemaal voor over. Allemaal voor de burgemeester. Voor de burgemeester. Helemaal niet erg hoor, dat ik in de linker helft van mijn van het lichaam geen gevoel heb. Ik ben de enige die de burgemeester wel. Kijk die rand om de. Wat lief? Kijk die rand. En Dimitri. Verder een slap. Ja, wat van mij? Aan de binnenkant. Ja, dan moet je opvallen. Nee, maar kijk met wat ik op dat vroeger heb opgepakt. Ik doe violin. Violin. Oh, die daar. Ik doe alsof. Ja, maar de andere kant. Totdat de revolutie begint. Sorry, wat? Niks. Kom je helpen alsjeblieft? We maken evolutie. Reproductie. Reproductie. Wat de hel is reproductie? Nee. Ik val. Ja. Evolutie had ik het over. Evolutie. Ja, vooral. Dat was het. Deal dit. Ik denk dat mijn toetsenbord eigenlijk kapot gaat. Ik denk dat ik een nieuwe moet gaan bestellen, want ik ga tudu, constant. Dave, ga niet voor me staan! Help me, hier, Dave. Eén ding moet ik zijn. Je doet hem wat vuil, je kindje dan. Wie viel daar, wie brak daar zijn knie? Dave. Ja. Auw. Is dit gras te koken? Kan iemand even checken? Mm-hmm. Of het gras klaar is om de ramen te plaatsen? Glasblazer? Hoeveel ijzer hebben we eigenlijk in totaal, als ik vraag mag? Oh. Moet hier nog een punt op, of wordt hij zo plat? Oh, dus ik kan die 40 trappen weggooien. Ja. Oké, cool. Bewaar die 40 trappen maar voor een andere keer. Een andere dak. Oh, geniaal. Dave, kom eens. Kom eens. Ik, de burgemeester... Waar hebben jullie het over? Wat tijd dat... We kijken even... Dave? Dave? Dave,
Oh, nee, niks, burgemeester. We hadden het over het ontwerp van het dak en dat de restaurant nog... reproductie hadden we het over, ja. En de evolutie hadden we het over. Evolutie van deze biome. Niet over revolutie. Dus gewoon evolutie. Of reproductie. Kun jij nu gewoon even het glas gaan maken? En de decorations plaatsen? Jawel, burgemeester. Jawel, burgemeester. Ah ja, ik denk dat mijn toetsenbord op het moment gaat uitflippen. Ik hoor niet zeggen, tudu, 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 tudu.